De Veilige Vesten is dan nou van Vier Friesland. De organisatie die het slachtoffers van geweld opvangt is 2 weken verlien al verhuizen naar het Jedderen politiebureau. Dat nou ombouwt is naar die Veilige Vesten. Een nieuw concept in de hulpverlening. Het is een statement dat we een aantal mensen in de samenleving hebben. Een aanzienlijke groep mensen die niet veilig zijn, die we veiligheid gaan bieden, maar die we niet meer verstoppen. Hier zijn we. Hier staan we voor. De vrouwen wennen boppen in het gebouw en de hulpverleners werken in datzelfde gebouw. Slachtoffers krijgen hier therapie of behandeling. De vrouwen die hier zitten kunnen om veiligheidsredenen alleen nog anoniem het verhaal doen. Het zijn verhalen van loverboys, groepsverkrachtings en dwongen prostitutie. Ik had weinig te willen. Want dan kreeg ik een paar klappen en dan was het van, je gaat nu. En op een gegeven moment, omdat je dan zo vaak klappen krijgt, ga jij liever die klap uit de weg dan dat je tegen gaat strijden. En ja, bij mijn ouders, ik voelde me daar niet echt veilig, omdat hij wist waar ik dan zat. En ja, als zo'n meisje weggaat, zo'n jongen wil zijn geld. Je komt de Veilige Vesten net zomaar in. Er is een sluis, camerabewaking, pasjes en zelfs de politie de boorman. Als de situatie toch te gevaarlijk is, dan zijn er nog verschillende geheime opvangadressen om de vrouwen op te vangen.